De huisartsenzorg, de thuiszorg, de gehandicaptenzorg, de situatie is buitengewoon ernstig. En dat zit er met name op die personele problematiek. En dus is er een planbetocht. De telefoon gaat oninterje terug bij Jan Maarten Nuyens. Hij docht uit namen van de Oren-zorginstelling Zutphen. Wat we gaan doen is dat wij de opnamecapaciteit voor mensen met corona in de provincie gaan uitbreiden met een aantal plaatsen. Dat varieert tussen de 30 en de 50 plaatsen. Waarom doen jullie dat? We gaan dat doen omdat de situatie op dit moment zo is dat de doorstroming in de hele keten van de huisartsenzorg tot aan de ziekenhuiszorg volledig stagneert. Dat zit zo. Patiënten die met het coronavirus in het ziekenhuis komen, blijven daar geregeld lang lezen, omdat ze net gauw opknappen. Ze hadden een bed en personeel bezet. Ook omdat er geen ruimte is in verpleeghuizen voor westelzorg. Die 4 zorgkoepels brengen daar nou verroring in. Ze stellen extra bedden beschikbaar om coronapatiënten op te vangen, zodat patiënten minder lang in het ziekenhuis hoeven te blijven. Het coronacentrum in Wolvenga zal de komende week opschalen van 13 plekken naar 24 plekken. En wat er daarnaast gebeurt is dat er 3 organisaties zijn die COVID-units gaan openen in verpleeghuizen. Die COVID-units binnen van mensen die het net thuis blijven kunnen, net naar het ziekenhuis hoeven, maar wel zorg nodig gaan. In Drachten komt Zuidoostzorg met 9 plakken. Patina in Snits levert maximaal 18 plakken. En de kwadrantgroep in Burgum stelt op zijn meest 10 bedden beschikbaar. Het moet lucht geven, maar als de situatie zich zo ontwikkelt zoals we dat nu zien, ja, dan kom je straks voor een situatie dat wij in een code zwart, laat ik dat dan maar zo zeggen, voor andere vragen gesteld worden. Het binnen de ethische vraagstukken. Het moment dat ek in het verpleeghuis beslist wordt hoe water meer jocht had op zorg. Dan gaat het echt om de vraag, waar nu natuurlijk ook het landelijk de eerste signalen over binnenkomen. Welke patiënten komen dan wel of niet in aanmerking voor zorg? Doet dat met u, dat u over dat soort vraagstukken moet nadenken? Heel eerlijk, dat bezwaart mij enorm. Er liggen wel scenario's breed klaar. Die zijn ook voorbereid in de vorige golf. Hoe te handelen op het moment dat dat soort situaties zich voordoen.